staan elke dag even. Ja, zo is ook niks te beleven nou. En wel lette je dan op wat je hier staan? Dat de kraanmachinist alle masters met dat ding omgaan kan. Daar ben ik versteld van. De hele kolk wordt opknapt hier, dat de brei een stuk omheen komt, dat er grotere sloepen ondertrokken in. Ze willen eigenlijk de sloepen uit de haven wijhalen, de grote haven. En hier meer een accommodatie, een goede accommodatie maken. Klopt dat jou dit werk ik altijd dien, hè? Ik hier een dien, maar dat weer handwerk. Maar de hinder dit materiaal nog net. En dat weer gewoon met handcompressors weer dat, weet je wel. Maar dat kun je je nou toch net meer voorstellen, dat dit soort werk dat je dat met een hoorn aan maakt. Nee, echt net. Nee. Maar ja, hier in Bergen werk in je toen. Ik ben Douwe IJzinga. Officieel ben ik mijn pensioen. Daarvoor ben ik bedrijfsleider van de kraan en transport bij DVJ. Ik word tegenwoordig af en toe eens even vregen door DVJ om het werk te doen. Dan krijg je te jaren dat het centrum van de Jouwen, dat krijgt een metamorfose en dan bellen ze jou. Ja, nou, ze hebben me vregen toen, zeker in het begin van de gebeuren, om even bij de mensen deel, om de mensen informatie te gaan hoe wat er gebeuren kon. En dat ze echt wel overlasten konden en zo. Nou, we hebben wel dooraan. Met auto's en zo nou hier. Oh ja, we zitten er al hier mee nou. En is Douwe dan een geschikte man? Kan hij daar het goed mee omgaan? Douwe de juiste man die er besteedt. Een hele fijne vent is dat. Ja. Ja. Dus die zwaren er wel voor dat de buurtje wat tevreden blijft? Ja, ja. Je krijgt dit bericht nou van op papier met tekeningen en hoe wat en zo. Ja, dat is wel goed voor elkaar al hier. Dit is het weeshuis. De bedjes die heb ik, dat zijn ouderwetse touwbedjes die ik gemaakt heb. En dit is de kamer van de voogd. En het kantoor van de voogd. En dit is de gezamenlijke eetkamer. En dit is het werkgedeelte en de woonruimte van de keukenmeid. Heb je dit alle zelf maken? Ja, de meeste dingen wel. Dit heb ik als bouwprojectje gekocht. Moet je dan helemaal in elkaar lijmen en bekleden. Dit kastje heb ik ook allemaal... Die heb ik zelf gemaakt, het bed niet, dat heb ik gekocht. De kooltjes die, zijn pottetjes. Want ik zocht wat van, ja, hoe maak ik nou kooltjes? Dus van klei is het heel veel werk. En toen had ik pottetjes in huis en ik oh wacht. Ik doe dat erin, lijm en lak en ik ben klaar. En dan heb je kooltjes. Dus het zijn perfecte kooltjes, alleen als ze roeken naar drop. Ja, nog steeds. Wat een enorm priegelwerk. Ja. Ach. Je bent bezig, ik blijf aan de straat. Ik ben nu de voordeuren aan het maken. En die heb ik weer op maat gezaagd. En daar komen dan scharnieren in, zodat de deuren ook open kunnen. Dus je moet altijd wel een heel soort klussen aan zo'n huis. Ja, we zijn eigenlijk van alles. Architecten, makelaars, noem het maar op. Wat er allemaal in een huis voorkomt. Waarom heet dit huis Huizen Secretia? Ik heb vroeger een serie gekeken, dat was het Donderdagsmeisje. Toen was ik denk ik een jaar of 8 en het is me altijd bijgebleven. En het was altijd echt een krenk van een voogd die voor de kinderen zorgde. En toen dacht ik van ja, een weeshuis, dat zijn zielige kindjes. Het is tegenwoordig niet meer zo, maar
En toen dacht ik van, dan moet er ook een kring van een vrouw bij zitten die daar de boel beheerst. En het elk poppenhuis zijn eigen verhaal? Ja, eigenlijk wel, ja. Maar hoeveel poppenhuizen heb je al? Ik denk een stuk of 8, 9. En die steen je tot het hele huis in, hè? Boven op het kamertje staan er nog een aantal. En komen jullie hier dan vaak om te zien naar jouw poppenhuizen? Dat is altijd als ik s'avonds, ik ga altijd eerder naar bed. En dan moet ik altijd van rond de lichtjes aan, even kijken. En dan kan ik als een klein kind gerust naar bed gaan. Alle poppen leven nog. Dus dan zwaai je even. Ja, dan zwaai ik even, wel rusten. En dan, nee hoor. Maar dat, ik moet altijd wel even rondkijken. Good night, Mama. Good night, Ben. Good night, everyone. Good night, Mama. Good night, Daddy. Good night, children. Good night, Daddy. Good night, Elizabeth. Good night, John Boy. Good night, Jim Bob.